Het is het allerhoogste niveau van skiërsrechters. Actief wezen op een wereldkampioenschap. Dus moesten de fjouwermannen eerst nog op verskate trainingskampen. Nou ja, we hadden al een periode natuurlijk al heel veel sessies. We zijn naar Dubai geweest in maart, in april naar Italië, Coverciano. Dus we hebben al heel wat trainingsseminars gehad. En voor de rest trainen we voor onszelf nog. We hebben nog als team zijnde dat we alles weer fine-tunen. Dus we zijn continu in gesprek om elkaar scherp te maken. Om te zorgen dat we klaar zijn voor het WK meteen. Voor Zijnstra is het zijn tweede wereldkampioenschap. In 2014 stieg hij ook al met het team van Björn Kuipers op het toernooi in Rio de Janeiro. Hij is een fantastische assistent. En naast een fantastische assistent is hij een fantastische persoonlijkheid. Ik kan heel goed met hem. Een soort vriendschap opgebouwd in de afgelopen jaren. Dus ik mag wel van geluk spreken dat ik de twee beste assistenten van de wereld heb. Beide, zowel Zijnstra als Van Roekel, zijn heel erg goed in hun vak. Er zijn twee andere persoonlijkheden. Zijnstra is veel rustiger. Is echt een Fries, is wat nuchter. En ik denk dat ons team dat ook, ook nodig heeft. Hè? Sander is wat meer op de voorgrond en Erwin is iets rustiger. Nou ja, dat is ook wat dat betreft heel erg goed binnen het team. Met die kwaliteiten moeten de man de hoop van Nederland toch zo'n beetje heen houden. Wedstrijd voor wedstrijd, want alleen nog wanneer ze het goed doen, krijgen ze meer wedstrijden. Het toernooi is toch weer oorzaak. Dat mag hij elke keer bewijzen. Er hoeft maar één iets fout te wijzen en dat kan hij gewoon nekken. Dus we beginnen maar één wedstrijd en dan maar we volgende verzinnen. Maar ja, wij weten dat we er goed op staan. Dus uiteindelijk willen we zo ver mogelijk komen. En, doel finale, denk ik. Tuurlijk, dat is het allermooiste. Dat zou wel echt prachtig en een bekroning op de hele carrière wezen.